denk als er iemand mee meekomt bij een overstap. En in mijn geval was dat met Kevin en Galitzino was dat wel heel makkelijk. Je gaat naar een andere club, kom in een andere omgeving. En als je dan iemand hebt die jou kent, met wie je een beetje optrekt, zeker in het begin, als je die andere spelers niet kent, dan maakt het wel een stuk makkelijker. Ik wist ook als we naar PSV gingen komen dat hij gewoon belangrijk ging zijn. En ja, hij is een leidersfiguur, dus ja, die kapiteinsband was gewoon niet van geschoten. Je weet wat zijn kwaliteiten zijn, alleen dat hij zoveel goals heeft gemaakt natuurlijk. En zo belangrijk is geweest voor het team, dat zou je niet van tevoren kunnen zeggen. Maar dat hij de kwaliteiten heeft om bij de top te slagen, dat wist ik al lang. Ja, ik denk dat de volgende stap voor hem is gewoon dit blijven vasthouden. En zien dat hij een mooi EK speelt. Ik denk dat belangrijk is. En dan hopelijk kampioen spelen en dan gewoon in de Champions League zichzelf tonen. Ik denk dat Dries wel naar Rusland kan gaan. Veel geld kan verdienen? Nee. Zonder. Kijk, hij doet het hier heel goed en als hij zo doorgaat, dan weet je gewoon dat, al zit hij nog maar kort bij de club, dan weet je dat de clubs uit het buitenland, topclubs, zijn met interesse. Op papier was ik duurste, maar dat is een heel ingewikkeld verhaal. En zo kwam het beste uit, maar ja, ze hebben ons voor één bedrag gehaald en wie de duurder is, dan maakt niet heel veel uit. Ik denk in ieder geval dat het een spannende wedstrijd wordt, een leuke wedstrijd en we zijn met 1-3 gaan winnen. 0-2, eentje van Kevin en eentje van mij. Wil je deze schoen winnen? Voorspel dan de juiste rust en eindstand.